Wim Kan en Cor Lemaire hebben nu iets te vertellen. Ze zouden willen zeggen... Luister, mijn zoon. Je vaders en je moeders hebben een huis gebouwd bovenop de Vesuvius. Dat lijkt je nou misschien wat griezelig, maar dat valt geweldig mee. Zo ongeveer eens per 25 jaar barst hij maar uit en dan maak je eigenlijk altijd nog een goede kans dat je dat overleeft. Een paar jaar hoogstens zit de schrik dan weer een beetje in je benen, maar dat wendt. En op den duur hoor je het gerommel zelfs niet eens meer. Je slaapt er doorheen. En als je dan 's morgens wakker wordt, denk je dat eens in, hoe gezellig, bovenop de Vesuvius wakker worden, dan ga je een eitje bakken op het smeulende vuur van de krater. En kokend water heb je eigenlijk altijd bij de hand, zo makkelijk. Eigenlijk profiteren we allemaal van de kritieke toestand. Nee, nou moet je niet zo sip zitten te kijken eens. Je bent toch groot genoeg om alles te begrijpen, je eroverheen te zetten. Verhuizen? Hoe kom je daarbij? Zeker naar de Merapi. Die barst om de 10 jaar uit en de Etna om de 5. Oh ja, dat weet ik wel. Ergens is ook nog een berg die nog nooit is uitgebarsten, maar daar wonen geen mensen. Hè? Wat? Nee, dat is ongezellig. Er komt geen melkboer en geen bakker. Je moet er alles zelf doen, want je bent maar alleen. En denk eens aan als je ziek wordt. Denk je dat nou eens in? Dan is er niemand die je beter kan maken. Het is nog gevaarlijk ook. Nee, nou moet je niet zeuren. We wonen nou eenmaal op de Vesuvius. Mijn vader heeft er ook gewoond en mijn moeder en die de moedersmoeder. En ik zie toch niet in... Ja, natuurlijk, weet ik wel. Het is jammer van die uitbarstingen. Maar hoe minder je daar nou over nadenkt, hoe beter je je voelt. Oh nee, ik ga beslist niet naar een andere berg. Als je 21 bent en je wilt het dan nog, ga je maar alleen. Ja, maar als je eenmaal zo oud bent geworden, dan ben je er ook helemaal aan gewend. Dan zeur je er niet meer over. Je moet de dingen nemen zoals ze zijn en niet te veel denken. Kom, nu gaan we ons huis weer opbouwen, anders staat het bij de volgende uitbarsting nog niet overeind. De mannetjes moeten huisjes bouwen, met stenen en met planken sjouwen en liedjes zingen. En liedjes zingen, de vrouwtjes moeten het huis bewonen en steeds het uitsterven voorkomen. En liedjes zingen, en liedjes zingen, de kindjes moeten vrolijk zijn en spartelen in de zonneschijn. Van aapnoodmies, van bok en schapen, van zoetjes melk drinken en slapen. En maar wat zingen van domme dingen, en maar wat zingen van domme dingen. Van tralala, zo strikt nu tralala, het leven is mooi en de mens is zo goed. En wie het niet eens is, zingt enkel maar tralala, want een lied is geslaagd als de wijze het hem doet. De boekjes die ons leren leven, die moesten veel meer aandacht geven aan liedjes zingen, aan liedjes zingen. Laat karretje op de zandweg stommelen, laat de Vesuvius maar rommelen. Laten we zingen, ik wil geen bladzij verder zien dan aapnoodmies, dan ot en sien. Want wie nog verder zit te bladeren, krijgt grijze haar en blauwe aderen. En ik wil zingen van domme dingen, en ik wil zingen van domme dingen. Van tralala, zo strikt nu tralala, het leven is mooi en de mens is zo goed. En wie het niet eens is, zingt enkel maar tralala, want een lied is geslaagd als de wijze het hem doet. Ik wil me nergens mee bemoeien, laat mij maar hoepelen en groeien. En maar wat zingen, en maar wat zingen, wat boemelen in de bonte trein en nergens voor of tegen zijn. En maar wat zingen, en maar wat zingen, of hoogstens roepen met een lach, dag Molotov, dag Marshall, dag. Wie van de wereld niks begrijpen, hoeven hem ook niet steeds te knijpen. Die kunnen zingen van domme dingen, die kunnen zingen van domme dingen. Van tralala, zo strikt nu tralala, het leven is mooi en de mens is zo goed. En wie niet eens is, zingt enkel maar tralala, want een lied is geslaagd als de wijze het hem doet.
Luister, mijn zoon. 300 miljoen jaren geleden werd deze wereld beheerst door reusachtige vissen. Die missen we nu. Vermoedelijk zijn ze vergleden in de eeuwigheid. Want tijd is maar iets dat jouw vaders en moeders hebben bedacht. Minder reëel dan dag en nacht. Zodra je horloge in de lommerd staat en je de tijd niet meer kunt meten, vergeten we de tijd. En als iemand dan vraagt, hoe laat is het wel? Kan je alleen nog zeggen, het is bijna dag. Of, het is al heel lang nacht. Maar 300 miljoen jaren geleden, volgens onze klok, werd deze wereld beheerst door reusachtige vissen. En die missen wij nu. Misschien dat ze nog ergens door de eeuwigheid zwemmen. Maar dat tegenover staat dat wij nu ons Europa-congres hebben. Kom, zet je feestneus op, mijn zoon. Het intellect is binnen, de welvaart stijgt weer op haar troon. Hoezee, hoezee, er gaat een nieuwe tijd beginnen. Hier pak maar arm en als bezeten, nu hossen naar de lommerd. Hop, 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 mijn klok verlost, wij willen duidelijk weten. Hoe lang mag onze feestneus op? Luister, mijn zoon. 80 miljoen jaren geleden hebben reusachtige reptielen de wereld beheerst. Die missen wij nu. Vermoedelijk zijn ook die vergleden in de eeuwigheid, samen met de vissen. Zou het niet leuk zijn ze daar te zien zitten, of zwemmen of kruipen of kronkelen door de eeuwigheid? Wat zullen ze fitten op ons, ons systeem, onze plannen en onze tijd? De reptielen zullen zich nog wel iets van de wereld herinneren, de vissen niet meer. Het scheelt altijd nog 220 miljoen jaren dat die eerder waren. Enfin, 80 miljoen jaren geleden heersten hier dus reusachtige reptielen. Ik mis ze toch een beetje. Misschien dat ze nog door de eeuwigheid kronkelen, maar daar tegenover staat, wij hebben nu zoveel menselijke zielen die fonkelen. Kom, zet je feestneus op, mijn zoon. Die grote niet, dat kleintje, de welvaart stijgt weer op haar troon. Hoera, hoera, een Europees congres op het pleintje. Hier pak mijn arm en als bezeten, nu hossend naar de dam van hop, hop, hop. Het sprekerskoor, wij moeten dringend weten, hoe lang mag onze feestneus op? Luister, mijn zoon. Wie weet zal straks een geslacht van met reden begaafde, gevleugelde insecten dat der mensen aflossen. En dan missen ze ons. Of juist niet. Vermoedelijk zijn ook wij dan vergleden in de eeuwigheid, samen met de vissen en de reptielen en het Europees congres. En alle fonkelende mensenzielen. En dan zal het toch gek zijn ons daar te zien zitten, of zwemmen of kruipen of kronkelen door de eeuwigheid. Zonder dag en zonder nacht, zonder klok en zonder tijd.
Wij zullen ons nog wel iets van de wereld herinneren, maar misschien meer van de mooie natuur dan van al die redevoeringen of van het welvaartsplan. En als iemand vraagt, hoe laat is het? Dan zullen we niet eens kunnen zeggen, het is 80 miljoen jaren na ons. Maar als je dan eens een prentje van ons allemaal kon zien, van 80 miljoen jaren terug, dan zou je misschien... Wat staan we daar met een feestneus op? Zijn wij daar feest aan het vieren? Wat dansen we daar van hop, hop, hop? Waarom, waarom zijn wij onszelf zo aan het versieren? Wat zijn we arm zonder het te weten? Die dooie neus, die levenloze lach, en om de pols dat ding om af te meten, hoe lang het feest nog duren mag. Luister, mijn zoon, naar een raad voor het leven. Ze zullen je strakjes een ijskast geven waar de boel goed in blijft. Zoals dat heet, bederf dat dan toch. Nou, dan mag je niet huilen, want je kunt er meteen voor een andere ruilen, omdat je garantie hebt, zoals je weet. Want onze tijd heeft een gemakkelijk levensrooster. Geen mens wordt boos als jij voor jouw partij niet vecht. Uit liefde smart verhuist geen man meer naar een klooster. En het is een gek die aan zijn witte ijskast hecht. De appelboom, de bankjes en de lieve meisjes. Hun waarde is vandaag een beetje inflationair. Aan daden en gevoelens bungelen domme prijsjes. Precies als aan zo'n koude bleke frigidair. Luister, mijn zoon, heel verstandige kringen, die zullen je straks een partij opdringen, waar de boel goed mee wordt, zoals dat heet. Maar als ze het bederven, dan mag je niet huilen, want je kan zo'n partij voor een andere ruilen, omdat er toch meerdere zijn, zoals je weet. Want onze tijd heeft een lichtzinnig levensrooster. Geen mens wordt boos als jij voor jouw partij niet vecht. Uit liefde smart verhuist geen man meer naar een klooster. En het is een gek die aan zijn witte ijskast hecht. De appelboom, de bankjes en de lieve meisjes. Hun waarde is vandaag een beetje inflationair. Aan daden en gevoelens bungelen domme prijsjes. Precies als aan zo'n koude bleke frigidair. Luister, mijn zoon, hoogst verstandige lieden, die zullen je strakjes een vrouw aanbieden waar de boel mooi mee wordt, zoals dat heet. Maar als ze bederft, nou dan mag je niet huilen, want je kunt zelfs een vrouw voor een andere ruilen, precies of het een ijskast is, zoals je weet. Want onze tijd heeft een lachwekkend levensrooster. Geen mens wordt boos als je voor je partij niet vecht. Uit liefde smart vertrekt geen man meer naar een klooster. En je bent gek als je aan je witte ijskast hecht. Mijn lieve zoon, jij bent nog klein, maar ik vind het tactisch dat jij je nu al van ons oordeel vergewist. Wie zijn partij ruilt voor een vrouw, die noemt men praktisch. En wie zijn vrouw ruilt voor een ijskast, realist.
Luister, mijn zoon, om op de troon van harmonie te wonen, moet je per slot met wijs en zot door deze wereld komen. Hoe het ook gaat, zie je op straat de mensen in de rij staan, licht aan je hoed, dat doet ze goed, en zeggen het voorbijgaan. Als je Heintje Davids tegenkomt, wat heb ik vaak om u gelachen in de radio. Als je onze Buzio tegenkomt, voor mij is er maar één komiek en dat is Buzio. Zie je minister in het veld, neem hem dan even apart en zeg, wat gaat die huizen bouwen lekker hard. Tot Esther Vries kan je goed zeggen, mag u geen hoorspel geven zonder onderbrekingen. Ofwel tot Toon Hermans, ik lach toch zo om uw versprekingen. Tot generaal Spoor kan je leuk zeggen, een initiatief is altijd prijzenswaardig. En tot de regeringsvoorlichtingsdienst, wat is uw nieuws altijd aardig. En zie je een dame uit Suriname, dan zeg je zonder tijd te verliezen, gut wat gezellig dat jullie nu ook mogen kiezen. Zo blijft de wereld rond en iedereen gezond. En ze zullen allemaal naar een ontmoeting met jou verlangen. En je zegt, jullie zijn allemaal zoet. Van je regenjas tot aan je ondergoed. En dan pak jij je hengel en ga lekker visjes vangen. Luister, mijn zoon, om aan die troon van harmonie te wennen, moet je precies winst en verlies van heel de mensheid kennen. Eén naam. Eén feit, één kleinigheid in het verkeerde hokje en heel het feest van leuke geest wordt een verbitterd brokje. Stel dat je Gerbrandy tegenkomt, wat heb ik vaak om u gelachen in de radio. Of als je Van Kleffens tegenkomt, voor mij is er maar één komiek en dat is Buzio. Zag je minister in het veld, je nam hem even apart en zei, wat gaat die huizenbouw al lekker zwart. Tot Gromico zou je dan zeggen, mag u geen hoorspel geven zonder onderbrekingen. Of soms tot Liefdink, ik lach toch zo om uw versprekingen. Tot generaal Spoor kan je leuk zeggen, uw interviews zijn altijd lezenswaardig. En tot de regeringsvoorlichtingsdienst, maar u bent ook niet onaardig. En zag je een man dan uit Curaçao, je trakteerde hem op Scheveningen, zomaar op wafeltjes, zei argeloos, gezellig, al die ronde tafeltjes. De wereld werd één brei van woed en razernij. En ze zouden allemaal naar een ontmoeting met jou verlangen. Ze kwamen je erf op sterk en stoer. Dan namen ze je hengel en je dikste snoer. En dan namen ze jou ook om je lekker op te hangen. Wim Kan en Cor Le Maire hadden nu iets te vertellen. En ze zouden willen zeggen, tot de volgende keer.